Achterin komen. Ja. Scheppen, zeker. Scheppen. Okay, scheppen. De boord erin. Scheppen, ontleven. Ik zal het ding even stilzetten. Dit doe ik nog even. Chemica redt op eigenlijk wat heel verstild en het is net zo. Het is een en al een bombardement van indrukken. Was het al je vielst wat door die holle hinnen spat en was het al je sjost on kleuren al in al on rijdranen en de vogels en de beesten en dan dan was het in actie komen, want toen was er in het mis. Nee, dat zie ik net verwacht. Ik denk van ja. Het is krijg als in de bus zitten misschien, dat is een beetje in sliep hobbelst en het, ja, dat is wel met zo. Vonden we aan de stof te schreeuwen of denk je van dat wordt nog een toer? Het laat zich boeten niet normaal op vooruit. Nee, ik denk dat het probleem meer is dat het vierste volle mogelijkheden haast. En dan moest eigenlijk het dreigen is om één ding te kiezen en daarop te concentreren. En ik maak geen aantekenings, want ja, was het vergist, dat is dan, daar kun je dan nog net meer uit kiezen, dat scheelt dan alweer. En nee, ik denk dat dat wel slagjes zal. De hebben wij woon voor de wetensport? Ik zou dat natuurlijk mezelf nooit doen. Nee, ik zou net alleen nog... ik zou net alleen naar de markt op gaan. Nou, heel dan, nee, je moest altijd even iemand erbij had die er goed ondervinding mee had. Dat is wel belangrijk. Maar als er iemand bij is die er ondervinding mee had, die er doel door had, dan dwar ik dat wel. En het is wel volle enerverender als ik dat.